jaar in het zeewater thuis? Nee, dat niet, ja. Nee, dat zeggen wij. Hoe meteen? 21 pond is er, hè? Ja, ja. Maar hij is wel een meter lang, Johannes. Is de hele goed in? Ja, mooie vis, hè? Een forel. Dat is een poppetje. Ja. Ja. Dit is geen paling hoor, kijk nou. Een vis. Wat is zo'n vis geweest, Johannes? Wat is het jij? Jawel, hè? Zing jullie? Wat zie je hier? Wat ben je, brother? Waar staat het? Wat vis is Wat dacht je? 30? Ja, 30. Wat is jongens? Ja, kijk! Ja, dat zie ik erin. Mooi, hè? Hoe is het hier? Hoe is het pakken? Heel mooi. Goeie ring, ja? Ja, zo. Mooi, had het daar is nou een samenbuis voor je. Ja, ja maar. Jel? Nee, wat heel goed met mij. Hey, de klap gaat dicht. Snippietje. Kom er al in over. Mooi, hè? Jij met ze zwemmen. Maar de pond.